Goeie en welkom bij de livestream van Omroep Friesland van het Scootjesielen. Joet wedstrijd die 5. We zielen bij Langwar. Het is de 4e wedstrijd in de regen van het kampioenschap. En we zijn in afwachting van het startschot. Je zult op de startschotter staan de haarletter B, dat houdt in Wien richting Noord-Eest. Een draaienhoek. De organisatie had de baan helemaal online, want de wind die is hier nogal wat verskoot. Maar er kan zield worden. En het geweer richt het hem al omheen. En daar gaan de 2 ballen de lucht in. Dat wil zeggen, het 10 minuten schot is lost. En dan kunnen we hier dadelijk op Langwar zielen elke tussen de buien troppen, want het is een beetje roezig waar, hè? Het is op het stuit nog net roezig, maar ze krijgt even iets buitje doorheen ik kwam en daar kwam net volle wien uit en ik net eens amper rein. Maar nu ze waar man om Utens en Gerrit Hiemstra die appte al even, of die twitterde al even in Geefriesk. Er komt oorloeren een onwaarsbui onze kant uit. En daardoor maakt dat de commissie heel verstandig om zo snel mogelijk te starten. Want als we al een uur en een kwartier zield hadden, dan kun je toch spreken van een eerlijke wedstrijd. Ja, dus laten we er maar vanuit gaan dat er hier zield worden kan. Het is wel zo dat alle scootjes een beetje zenuwachtig weer een beetje inzielen. We zeggen de hele mannen, het hele tuurl naar beneden, toch even op een strapje, even natuurlijk wissel je. We zeggen Grauw, de glorieuze winnaar van Juster, die had er een orenvak op zet. Ze zijn alle nog wat aan het puzzelen. Wat moeten we hier? Hoe volle wind staat er? Hoe licht of hoe zwier moeten we zielen? En dat kan het wel eens een nieuwsgierige wedstrijd maken. Ja, de Langwaarder wil al jaren een discussiepunt. Maar eindelijk is hij klaar. En klaar maar net dat het bij groter maken is zoals bij Grauw. Maar hier is de boom in gang. En hebben ze heel soort samenwoont voor de rotonde bij Jouweren. Of de rotonde is er nou uit en het is nou een klaverblad worden. En daardoor is hij op Jip te komen. Het had een aantal jaren door dat alle plakken goed werden en nou vlak. Zelfs de meetingen binnen nog net west, want we hebben wel een baankaart en er staan Jiptes op. Maar die Jiptes die stemmen nog net oranje met de werkelijkheid. Maar er kan een hele mooie grote baan zield worden. En ik met name als er dan wat wind komt, ja, dan wie het hier altijd al zo problematisch. Maait zwart ondergroen. En omslaan, ja, dat is hier al een heel soort skippers orkaan. Dat is al je verholpen. De scootjes kennen haast dat onder pier tassielen. En daar staat het nou, ik groot vol met mensen. Ze hebben een prachtige mooie tribune gekregen. En dat je haast onder de vakken bij Grauwdel. Ja, we zitten al drok in de startprocedure en Grauw is nog ontpuzzelen, ontsleutelen. Je wordt de fok even prepareerd. Grutzeil komt er staan gewoon bij. De trimmerij moet even in orde. Duidelijk toch wat onpassingen ziekje bij Grauw. En zo zullen het op al deze scootjes tagen op dit stuit. Want wat is wie ziet, we hebben juist gezien dat er een protoskippers gehoor joegen onder wienverwachting. Namelijk dat die in de ren van de medje taan nemen zoer. Die hinder voor de wisselgiet een reef instutsen. En een lichtere vak erop. Maar dat blikte het net altijd lekker goed uit te pakken. Lekker als bij Huzum en ook net bij de hele mannen. Dat was er zelfs net nog een keer. Ja, de eretribune daar aan die kant van de mar, die zit al groot vol. Om te zien wat Joert mogelijk een winnaar worden kan. Het Jereveen. Of Jennewoord. Of, nou ja, neem ze maar. Akram Bielix, dat weer vliegen hier de winnaar voor Grauw. En toen werd Johannes Meter van Huizenbiegelijk treden. Het zei al in niks, het zijn mooie statistieken. Maar het maakt het kampioenschap wel interessant. Want nota hebben wij alle dagen nog een orenwinnaar gehad. En dat zou Joert samen weer trollen worden kennen. Ja, het is een beetje een omgekeerde situatie met Juster. Qua wien. Ja, toen stond er een heel soort wien toen we begonnen. En daardoor moeilijk om een keuze te maken, was toch wel zoiets.
En Joert is het ook weer moeilijk om een keuze te maken. Maar daar de andere kant uit. Het wordt volle meer wien voorspeld. Ik de buien. Maar het is op het stuit een krachtje treien. Hij helpt een beetje on, de fjouwer. Ja, en als je dan er straks te licht spul op hebt, dan is het veel moeilijker om een andere keuze te maken. Want Reven onder de wedstrijd, uitreven wel. Het mes in het touw en het zeil omheeg. Maar inreven, een rever inloeken onder de wedstrijd, dat is voor de SK-scootjes net mogelijk. Ja, en dat maakt het extra ingewikkeld, want ja, als je oorzomer redeneren en de wind zo wol onhelje en je had er te volle kantenmeter op staan, ja, dan kun je echt helemaal kapot belen. Dan kun je de slagen misschien echt niet meer goed aanmijten. Ja, dubio, je hebt alle keer bij het spultje bij de wedstrijd. En waar de beste keuzes maakt, die zit Joert het meest voorin. Ondertussen is er al een gele bal naai onder een ta. En dat betekent dat we binnen het 4 minuten schat zitten. Om exact te wezen, 4 minuten en 42 seconden nog voor de start. Ja, en hoe leidt die baan er dan in? De baan bestaat uit een draaienhoek. Er wordt starten midden op de Langwaarderwielen. Die zielen dadelijk in en wien op. Eerst richting de Sneldiek. Helemaal een eind omheeg. En dan komt het hele circus waarom bij de Waldel naar Tonne 2. Die leidt heeg in de Langwaarderwielen. Om vervolgens om die tonne bakboord te ronden. Waarop u staat te zielen. En dat is dan de draaihoek die er Joert online worden had. Een heel lang kruisrak dus. Een nog volle langer roemrak. En daar moet de wedstrijd zich dan ontwikkelen. De scootjes zie je al strategisch naar de positie waar ze Joert wij starten willen. Vandaar dat gewoon deze kant nog uitkomen en oren juist van uw afzielen. En echt spanning hier op de startkotter, want ze hadden Joert alle belang bij dat die start net vals is. Alle tijd verliezen aan deze kant van de wedstrijd. Dat brengt je aas misschien aan een eind op. Mocht die zwieren bui er toch eerder komen als wat men denkt. Jervingen, Oerstag. Daar is Grauw. Wat meer in het midden van het veld. De Jouwer draait alweer weer om. Akkerman en Vaart in het spoor van Grauw. Wat plak lijkt het de favorieten het meest gunstig om dadelijk te starten. Er wordt druk bellen. Terug de wedstrijdcommissie. Er wordt op het klokje, jongen. Generanen van het Schiphol staan alle borden daarop de waarom-rob-nummers van de scootjes. Mochten er 1 of 2 te gauw oer die lijnen wijzen, dan krijgen we net een algehele herstart. Maar dan krijgen die betreffende scootjes dat nummer te zien, die moeten dan draaien en opnieuw starten. Mochten er meer als 4 of 5 te betierd door de lijnen wijzen, dan krijgen we een algehele terugroep. Dan moeten ze alle keer op een nij starten. Ondertussen nog 1 minuut en 45 seconden voordat we loskennen op de Langwaarderwiel. We sjuggen al wat donkere wolken boven Langwaar. De loft verroert, maar daar komt de wind net waait. Hier komt bij de oude waai. De oude weg, zoals het er heet. En nou binnen de eerste scootjes al op naar de startlijn. De Lemmer zit er weer mooi op tijd al bij die startlijn. Hele mannen leidt er nog een stuk heger. Ja, daar zullen we echt ljouwert nog tussen. Het is de kunst om precies op tijd bij die startlijnen te wezen. Ja, je kan beter 10 seconden te laat wezen als in je tel te betiet, want dan maak je weer om.
En dan ben je al heel op tijdje, want het is nog 50 seconden. En aan de andere kant, die hele orenploeg, die maakt nog heel hoe start die erachteraan komt. Ja, daar toch krijgt Lemmer vol wat ruimte om nog even te vallen. Want ja, en dan is het ik krijg wat de wind doet op dat stuit. Dat die krijgt even voortvalt, ja, dan ben die orenscootjes er een heel eind aan. En laat die lijn wel aardig rug in de wind. Het lijkt het wel dat ze onderin de wind volle gunstiger zit dan je boppen bij de kotter. Lemmer had een gotje, wordt nog net door de lijn drukt. En dit is binnen betiet al hier. Maar ontnoot daar. Nou, 10 seconden. 10 seconden. Onderin Jennewoord. En daar helemaal onderin sjuggen we de Swan even mee. Langwaar. En daar is het schot. En het lijkt erop dat iedereen... Nee, wil jij er toch een toeter? En is dit nou individueel? Nee, het is geen individueel. Ze binnen een algehele valse start. Nee, individueel, sorry. Reer de bal is te vroege start. Dan zullen we dadelijk even zien. Lemmer draait weer om. Lemmer draait weer. En het lijkt erop dat ze eigenlijk al een keer weer omdraaien. Hè? Nee, het is een individuele start. Dus dan ben ze net goed bezig. Maar Lemmer is te betiet. En dat zie je wel. En Soerliauw het ik te betiet best haar. Daar ben we benijd. Nou, we hier het er al van tevoren hoe dat Lemmer wel heel betiet op een lijn weer. We zullen het zien. In elk geval, Lemmer, ja, die hier goed voor de pool. En dus daar ben ik net zo blij mee. Maar ja, dat we het zeker weten willen, maar we even naar de nummers zien op de startkotter of op het contraskipje. Daar worden nummers omheen gehouden van de scootjes die het vals winnen. En Wiels drachten weer helemaal stil uit. Onder alle scootjes. Maar laten we het eens even hoe we er heel mooi starten. Vliegen hier al op een treddenplakje hier. Het is Huzum. Johannes Meter komt hier heel mooi en heegwaai. En helemaal onderin zit Jennewoord en Grauw. En correct als Juster had Akrum de start mist. En Matt gelijk al uw stuurboord voort. Maar dat zaait nog helemaal niet voor de wedstrijd. Want hij had hier als enigste wol de wien. Dat kan ik heel goed uitpakken. Het kan heel goed uitpakken. Het zaait helemaal niet. Huzum. Die komt hier heel keurig uit de startwij. De hele mannen zit er net heel vier achter. Matwol rond de Jaan en Huzum. En die komt dan. Ik ben heel mooi uit de startwij. Ja. Correct als Juster. En zo die het Joert dan een beetje volhouden kennen. Dat zou wel heel mooi voor de man wezen. Want Juster weer een dramatische dag voor hun. Ik kan nog even mooi aan praten. Hij zei het woer net, het roe net. En we stapelen direct nog wat fouten bij op. Ja, en dan ging je haast van een tweede plakje naar een eerste plakje. Nou, van een tweede plakje naar een laatste plakje. Helemaal boppen in beeld zorgen we het scootje van het Veen. En Grauw die daar toch een orenkoers had. En heel nieuwsgierig wordt het straks. Hoe komen we uit wie de eerste bopperste tonnen? Kunnen jullie de start even nadat iedereen op de tonnenrest is? Een klein stukje. De scootjes verdelen haar op een hele lange line oer de mar. Maar wij zeggen lezen, ze moeten alle keer naar diezelfde tonnen daar. Die tonnen met die gele pet. Tonnen nummer 1. Drachten, opgang kwam. Ze krijgt helemaal stil. En de wien helpt je nog wat aan, ja. Ze zitten wat boppen in de mar, daar zit nou de wien. En helemaal had er ik de gang te pakken. En Ljouwert lijkt nog mooier. De Snekerpan in de achtervolging op Ljouwert. En die gaat al wat meer op in en eer als de Ljouwerters. En hier wordt al hard werken. Ja, de omstandigheden op dit stuit ideaal zielwaar. En daar voor dit scootje, en dan nog een beetje heger, maat haast de ton lezen. De winies liep het al een beetje. Het Veen en Grauw. Ja, die zitten het heegst van alle jaar.
En als die dan een beetje gelok mee ha. Maar deze skippen lang waar. Ja, ze zijn er wel heeg, maar ze zitten net in de meest ideale omstandigheden. Ja? Er zijn nog een heel soort skippen die er nog heen lezen en nog meer voor hun lezen. Maar de tunnel leidt een heel eind voort. En zal zijn gelukkig Romte en Wien nou op de langwaarde wielen en Jipte vooral. Akkerum een eigenwijze slag, gelijk hoe Stubert voort uit die finishwaai en komt dus helemaal onder in het veld. En Dan leid ik een reatontje. De ja. kinder krijgt wel of krijgt net Bidel. nou, het zal hem, hij vol het om het skip zullen het net waan willen, maar het zal hem niks uitmaken. Want het is geen boei van de wedstrijdbaan. Nee, maar je moet er net opvallen. Nee, maar Want je bent hurt. Maar ik heb al gehoord bij Willem Zwaga van Ljouwert. Die hem voorlopig echt in de voorrijn mengt. ja, nou wat ik mooi voor het jaar. Had ik net volle les van horen scootjes omhennen. Hebben we met een lang werk net vergeten. Op thuiswetter. Ken zei ik wil eens een oerwinningje broeken. Een mentale oppepper, zo mooi voor het langwaarderscootje weten dat op het stuit nog behoorlijk achterin het klassement staat. Langwaar, die zal echt wat goed meisje willen van Vline Ier van Zels. Toen wien er op dit stuit nog maar 13 scootjes die het meedienen in het kampioenschap. Ja, ze waren geen 14e dus, maar wel 13e en dat die het toch wel een beetje zeer. Op het thuiswetter als allerlaatste eindig je, dat wil je net. Dus ik zal hier onboord revanchegevoelens spelen. Ja, en dat weer maar het was goed zo'n haan. Het verhaal kennen we zo langzamerhand. Maar jouwer is de Rijenga, de skipper Dirk-Jan Rijenga, opstapt. Maar Jaap Zwaga is wobbleun en had oerlis haan bij de SK's en oren commissies. Zij hadden voor kiezen om met de Lietse onposte formule wat minder gewicht in te doen en met het oude tuig te zielen. Dus wat minder meters, maar wat minder waterverplaatsing. Akkerum gaat op het stuit voor alles del. Tenminste voor deze eerste groep. Ja, de eerste had er al te pakken. Het kan wel eens helemaal in zijn verkeerd uitpakken wat Pieter Meter hier docht, hè, maar dat scootje van Akkerum. Hij komt op bakboord nou, dus al deze skippen moeten achter hem del. Maar hij moet zelfs ik al achter in del, hè. Ik weet net wel wat er gaan, maar in ieder geval Snits moet achter hem vallen. De jouwer gaat voor hem del, lijkt het. Ja, er ben iets om de beelden, dus hij moet nog een keer straks ik omheeg, denk ik. Dus hij moet net te lang trots zetten en nou, Hij gaat er al. misschien luistert de mooi op een livestream, want hij doet precies wat wij zeggen. Want hij moet straks net hoe Stubert op die boeien komen, want dan kom je in de problemen. Wie Ljouwert die ze krijgt nog voor Akkerum Delgon. Dus ik Ljouwert een mooie uitgangspositie. En die leidt wel op koers op die boei. Dat oorschiet er wel wat via de tros hield. Ja, nou wat. Gaat ik achter Ljouwert Del. En Akkerum kan nog correct voor de Zuidwesthoekerdel. Ja, nou wat. Jouwt al wat meters voort. Dan gaan we daar boven de Zwaan. Ja, het lijkt toch dat Ljouwert hier hele mooie papieren had om als eerste de bovenwiense bongetje te ronden. En zo hij dan de sensatie van sneur weer helje kennen. Maar ik het Daar vink op is de... Jereveen al en daar is Grauwijk Ja. al. En die had dus toch een mooie koers richting die voorrij maken. Hè. Maar Maar is- aan de orenkant van de Mare zitten, komt het hier toch weer mooi binnen. Maar en binnen er geen hele grote verschil. Nee, maar er een gatje vreek. Daar gaat het om. Zij komen op stuurboord op die boei, jongen. En als die hele vloot erom komt, kan ik zo wezen dat is er helemaal achter Delmast. Hier zit een gatje, maar bis zij op die om in het gatje te doeken voor de jouwer hier. Nee, Ian Sjouwert, Ljouwert, nee. dat is duidelijk. Het- Maar waar wordt nou tweede? Het lijkt erop dat de Jousters een hele goede kans hadden. Ja, die ben roem voor die oren bij de scouten. Voor Jennewoud, ek voor de hele mannen. Rinus de Jong, naar een tweede plak. Ja, prachtig. Voorlopig. Keurig. Jenne wordt hier al even wat vuile wind van de jouwer. Maar krijgt nou ik weer de wind te pakken. Maar kniepend. Jou maar een beetje, want de bist er boppen. Hij moet wel gong horen om die boei in te komen.
Ja, wat, maar hij doet het mooi. Hij krijgt correct op tijd weer genoeg druk in het tuig en draait keurig om het tonsje heen. Ja, Jenne Wout. Nee, ik bedoel, de hele mannen die zitten nou in dezelfde positie waar ze juist direct zitten. Toen eindigen ze uiteindelijk als 14e. Het is van harte te hopen dat het nou wat beter gaat. Drachten weer in de kopgroep, weer bij de eerste 5. En Grauw achter alles Del, achter Langwardel. Wij hebben dat, ja, er jongen. Juster leidt er meer dan een kilometer voor en nou draait er achter Langwar. Wat een contrast. Ja, en dan is het toch... Jo, we hebben hier hier... het gezellig. Deze kent de boei net weer in. Oei, Dit, oei, oei. dit zal de Zuidwesthoeken wezen. Die ohne shirt zit ze zien. Kom eruit en dan kun Ja. je net meer manoeuvreren. Komen ze op het tonnen of krijgt net in ieder geval de gong is er helemaal uit bij de Zuidwesthoeken. En ben ze Troddewien ja of nee? Want dat is op een gegeven moment en ik weer belangrijk maar een onverrek situatie. Maar lijkt het erop dat ze hem krijgt, maar Drukken mij de geek. Drukken mij de geek. Daarmeester mijn rijtje, maar net mijn skip. En ze hebben hem net rekken en dan gaan ze toch nog de mazzel gewoon. Ze er krijgt om heen komen, maar dat is ik met Lemmer het geval. Maar Lemmer leidt gewoon Troddewien hier. Dus die leidt op stuurboord, dus alles wat er komt, had er net voorrang op. En Grauw profiteert van deze situatie, want die rint er boven oer heen. Oer de Lemmer heen, oer de Zuidwesthoeken heen. In de achtervolging weer op Langwar. En dan kerst ik zien dat soms die inzoomde beelden helemaal vertekenen. Want wij dachten dat Jereveen en Grauw nog vrij dicht er bovenin kwamen en om het gatje zieken moesten. Nou, het gatje dat we achter de laatste boordeel voor Grauw. Maar waar zit Veen? Veen had nog wel een lietse gatje voor er tussenin. En die zit nou in de middenmoot. Maar het zit alle keer nog heel dicht bij elkaar naar dat eerste lange kruisrak. En laten we nog eens even waarom naar de start ta. Want op uw track- en tracebeelden zou te zien wezen matten wat er nou krijgt misgaan. Hier hebben we de beelden. En Lemmer druwt op die rode lijnen, maar ik Ljouwert. Ja, jou het liep er ik heel betiet, ja. Maar ja, wij krijgen net ter controle even de borden tjoen. Maar het is één scootje dat weer omgegaan is en dat is de Lemmer. En ja, we nemen gewoon dat jou het dan toch reglementair starten is. Weer even waarom naar de situatie zoals die nou is. Voor het lapje naar de tweede tonne, de vloot. Lemmer uiteraard in de achterrij naar die valse start. Wat zijn Zuidwesthoeken echt Grauw hier in die achterrij. Maar Grauw had juist er zien laten dat ze ook gruwelijk vlug zielen kennen. Dus die had nog misschien wat speling om als naar voren te scharrelen. Ljouwert 1 en de Jouwer 2. Dat is de situatie op dit stuit. En die zielen prachtig voorop. Die ben als besten uit dat eerste kruisrak kwam. En daarachter weer een hele grote groep die deun op elkaar zit. De Swan liek zo mooi uit die start mooi te komen. En wij gunden hem met ik al hier zag om dit thuiswetter wat deel te zetten. Maar Matjer ik alweer in de achterhoede ontsluiten. En dan maar eens even een tussenstand voordat het wurg is op dit stuit. Het is Ljouwert op kop, de Jouwer op 2, Trijen in de woord, Fjouwer helemaal. En dan zit er nog een hele groep heel dicht bij elkaar.
En om even te nemen, Akrum die liek daar heel goed bij te komen, zit nu op een 8e plak. En helemaal achterom wat zijn. En daarbij zit op 13e plak Lemmer. Maar die weer te betiet starten. En die zit dan toch wel weer ondersluiting bij het veld. Dus op dit stuit is het de koprenner in het klassement ontnota Jenne Wout die het hier meest gunstig leidt voor het klassement. Keurig derde plakje en waar weet dat er misschien nog wel meer in zit. En hij weet ik dat Grauw helemaal op Alve zit, Jereveen op 9, Akrum op 8. Dus hij had de meeste concurrentie achter hem. Voor Gerrit Pietersma is dit een mooie ontwikkeling. En voor dit scootje van Ljouwert is het vanzelfs echt prima. Want die had op Grauw een oerwinning al in de boesen. En is er nou weer op in. Dus echt die toch hele goede zaken voorlopig voor het klassement. De Jouweren als twar om de boei. En deze hebben al een lieds gotje slaan bij wat je erachter zit. En Willem Zwaga op kop. Jennewoord op een tredde. We zitten nu bij de Gijptonnen. Dan geven we een boei treien. Die laat je eronder bij de Moenen van Langwaar. En dan geven we weer het kruisrak in. Wil ik net hoop dat dit de onwaarsbui is die er nou al aankomt die wij jaren. Maar het roezen van de microfoon dicht bij de scootjes door het wetter heen. En wat kan Grauw, Joet? We hebben al zien dat het schip een heel soort snelheid had. Hij is op het 12e plak om de laatste boei heen gegaan. Nee, dat Alve. een Alve, nou ja. En tussen zien. Dus ja. de inhaalrace is al begonnen. Akrum, die wil vanzelfs ik graag wat naar voren zielen. Die staan er nog keurig bij in het klassement. Ja, zij zijn eigenlijk van dit wetter de titelverdediger. Zij zijn de winnaar hier op Langwaar. Maar voorlopig moet ze genoegen nemen met een middenmoordpositie. Tonne 2 is onder beurt. Daar binnen scootjes nou omheen. En dan hoop ik dat die baan er nog wat goed in loopt. Want als we zeggen, dit is de hele Wiense tonne. Maar ze zielen al behoorlijk onder de wien. Nou loeven ze daar een beetje. Want je zegt, de gieken staan net saffier uit. Dus de commissie... Kwadrakje, want je leidt het al. Ja, en de commissie zal er alle moeite in hebben om nog een goed in de Wiense rak in te krijgen. En dan kan Ljouwert dadelijk na de ronding het hele lange kruisrak weer in. Om die koppositie vast te houden. Dit is Grauw. Daar wordt het werken. Want wat een verschil met Juster. Helemaal vrij voor toen. Meer dan 6 minuten voorsprong op de nummer 2 uiteindelijk. En nou gewoon in de achtereind van de vloot. Zit nou net een tijd verschil tussen. Merkwaardig, maar het kan alle keer. En ik de complimenten aan de Jouwer, want die blijft voor eerst mooi op dat tweede plak zitten. Ja? Dat is voor Rinus de Jong natuurlijk een heerlijke opstekker. Je ziet de buurt hier op het Jouster scootje. En hier op Langwaar heel netjes in de voorrijn. En dan moeten we nog even meedelen dat er op de track and trace wel eens wat storingen zitten kennen. De Vodafone laat er ook heel uit de verbinding. En er ben ik wat atmosferische storingen. Dus mocht het eens even voortvallen. Het laat net onder de kunde van de mensen achter de knoppen. Maar onder de natuur en de techniek verderop in het land. Ja, dan wordt. Nou ik het kruisrak in. Deun achterna zitten terug de hele mannen het Philips-koetsje van Drachten. Dat nemen we haast nooit meer zeggen, het Philips-koetsje. Het is al haast... Ja, inborgen het woord ken ik wel, maar uitborgen dat bestaat nevens mij net. Maar
Het is al net meer zo gebroekelijk om te zeggen. Drachten, nou ik het kruisrak in en shirt de wien helle taier. Er komt meer wien, het wordt ik donkerder. De omstandigheden worden spannender voor de skippers. Dan wordt het nou interessant, want wat voor keuze hadden skippers maken? Wat voor vak zit erop? Kunnen we de wien verstouwen? Kunnen we het net verstouwen? Dat wordt nou heel interessant. Huzum, die had het. Je wordt voorlopig in de macht. Tje, wat is hier aan de hand? Zuidwesthoek ligt het mij. Daar is wat aan de hand. Die litte het tuigzakje misschien er wel wat knap bovenin. Ik vind de gaffel er wat nu weer bij hingen. Of ze strieken hem te hut. Of er een oorvaring was, we zullen het straks jaren. We hopen net dat het weer een stil protest is. Maar is de piekenval bruts? Nee, die De hingen er. lummel is knapt, wordt hier zijn. Oh, knapt. En Dat is de de laatste informatie die we kregen. Nou ja, dan ken je wel hoe je aan te zielen, dan wil het niet meer. Want waar zit de lummel? Ja, Elke? nou dat is net de minste man aan boord. Maar dat is de bevestiging van de geek waar die onder de mast vast zit. Bij de mast, daar zit een stielen buis. Ja, die zit hieronder. We kennen het net zien. De andere kant is het duidelijker, denk ik. En daar werd de geek aangeriept bij de mast. De verbinding is. Daar is wat brutsen. Ja, en het kan altijd gebeuren, maar de omstandigheden ben net zo wild is. Betjut het dan dat je je materiaal niet goed van elkaar gaat. We zullen het straks even jaren. Zuidwesthoeken dus uit de wedstrijd. Hier het scootje van Drachten. En die had de spul er keurig op staan. Die kan koers houden. En die zetten we terug. Maar wij ze juster uiteindelijk binnen. Keurige klassering. Ja, hier beelden van de Zuidwesthoeken. En daaronder, achter die lier, de geek laait op het dek. En die had er wat heger te zitten. Die had geen verbinding meer. Daar is hij al knap. En dan weten we net dat er toch een situatie kwam is. Of gewoon toch domme pech. Maar Saffelegong zie je er daar op het stuitnet in. En ja, dan liep het voor de Zuidwesthoek toch wel weer een triest seizoen te worden. Vlieden hier een prachtige mooie eerste weken. Keurig erbij in het klassement. En de tweede weken al die rakkefietsjes, protesten we weer omlutsen. En ja, gewoon wat negativiteit erin slopen. En voor eerst kennen ze er nog geen omboeging aan Jan. Maar ritten we bij de koprenners in. Ljouwert luidt heger als Jouwer. Jouwer is jederoes daarheen. En Jenne Woord die kiest er ik voor om naar de wal eerst naar de hege wal te zielen. Wat is de tactiek? Welke slag komt het best uit? We hadden juist rechts, jongen. Dat wel heel soort uitmaakt. En wat krijg je als er een wieskifting komt of een bui? Ja, en interessant is dat Akkerem weer helemaal zijn eigen koers zocht had. Die binnen voort bij de tonnen omheen sketten. Kiezen dus de orenslag als de rest van de scootjes die het in een lange sliert achter Ljouwert aanzielen. Pieter Meter kiest voor de aanval en waarom zoeder ik net. Maar dit binnen de koprenners voorlopig. Willem Zwaga van Ljouwert, die kan zelf kiezen waar hij heen wil. Had van geen last. Nee, en als je vooral op het trekken trace is het mooi te zien dat het ijs een hele lange stuurboordslag is. Dan is het mooi dat de wal nog even de scootjes keert. Yes, jurgen we het. Daar heel naar boven in het cirkeltje. Dat is de heegste tonne. Dus het is een lange slag. Daar naar het puntje daar dan mattenzoerstag. Omdat er, ja, stinkt gewoon huizen. Dus daar zielen we net. En dan was ze even dwongen. Want dat left zielen ze nog helemaal terug. En om oer bakwoord voor te gaan en dan nog weer een klap naar de bovenste tonnen. En het is dan krijg je de wien dan daar gunstig, dan krijgt dus Jenne Woord. En kan je die slag nog krijgt even wat langer maatje dan de rest. Dat is de vraag. En hoe kom je erbij? Maar Ljouwert leidt gewoon, al wie er nou al aan het verdedigen, boppen het hele veld en had alle oren scootjes in de boezen. Ja, en de Jouwer bloedt heel netjes meidwaai, hè. Die bloedt keurig op dat tweede plak voorlopig. En straks bij de tonnen zullen we zien dat Jenne wordt en de hele mannen daar wat meer druk op lezen kennen.
Ja, nee, natuurlijk. Ik een kampioenskoetsje. Dat is nog net zo lang lien dat Dirk-Jan Rijenga daar kampioen mee waard. Dus qua snelheid mag het erin zitten. Akkerum Ja, komt van de andere kant. Maar had ze op de eerste even nog net alles won. Al wat je het wel meedraait. ja, En de dit snitserpan is die de draait. snekerpan, ja. Die draait een boppen. En dan denk je dat je de vrije om te kiezen. Helemaal uit het veld waai. Maar ja, dan kom je toch die oren met zin en die draaien tactisch waai. Keurig boven je me. We beginnen even Sjen. Willem Zwaga, ken die de boer, jongen? Zo Ja. ligt het wel. Hij ligt het wel dat er geen meter te volle ziel had. Hij krijgt er een mooie vlaag in. Dat is ik gunstig voor hem. Hij mat nog wel een eindje. Het lijkt dat er al heel dichterbij is. Maar we hebben het al vaker door die inzoomde beelden gehad. Het wetter rint al uit de waring waai. Herinner al, ja? Maar hij is er al. Hij Ja. had je meter te volle zilt. Keurig. Wat een stiel zenuwen met deze man ha. Ja, ja, dat zien we. Get goed. Hij maakt het wel spannend. Dat we hier nou net eens nedig. Want. Ja. Ja, volle Nou, strakker koert net, hè? Nee, maar de spanning spreekt ervan al. Hij Maar de kick dus klopt het helmhout op de kont alweer een hinder. Ja. Maar dit jouwt wel weer even luchtje. Hè, dat je dan even. God, je gaat die boei weer redden. Want het is altijd maar de vraag hoe komen die vlagen uit. Want dat zien we Daar nou ik bij de jouwer. komt Ja, de jouwer, die hoor. had ik niks hoor. Maar je had de gongering shirt. Die gaat mooi een opzitterke om de bopperste tonnen heen. En we zullen de techniek nog één keer uitlezen. Vlak bij de boei. Skip met de kop in de wien gooien. Fok klapper in litten. Grut scoort in één keer uit. Dat je net met de kont de boei rijdt. En dan op je gong die je dan nog hebt. Om die boei heen draaien. En dat moet je correct op het goede moment inzetten. Want als je de krek wat te let met binnen in de gong eruit. En geen hoort waar zijn bop op de tonnen. En dan werd het interessant hoe de wedstrijd daarachter hen ontwikkelt. De Jouwer nog heel tijd keurig op het tweede plak. En dan de strijd tussen de hele mannen en Jennewaard. Het is voorlopig Jennewaard wat de hele mannen nog voorbluwen ken. Der boeiende duels. Dan valt er al een beetje meer ruimte richting Huzum en Snits. Nou, laten we eens even naar het gat zien. Ljouwert die slaat al een behoorlijk gat, maar de nummer 2. Die zit hier al op 150 meter voorsprong op de tweede plakje Jouwer. Dus die neemt hier alweer een aardig voorschotje op zijn overwinning. Maar we halen een aantal wedstrijden aan elke dat wij echt dachten dat we de dijwinnaar al wisten. Nee, Maar die waren al weer in hellen. wij mooien dat helemaal net zezen. Er was vroeger altijd zo'n plaag, niet de krokodil voor je de rivier bent overgestoken. Nou, dat is Jerix, hè. Gewoon zielen, koppen bij, concentratie. De waar ken nog rare dingen van. Drachten. Keurig. Op plakje 5. Dat is het plakje waar ze juster echt op zielden. En daar winnen ze door heel tevreden mee. Huzum in de achtervolging achter Drachten aan. En de sneakerpan die zit daar weer achter. Maar opmerkelijk is toch wel dat Grauw en Jereveen helemaal in die achtereind zielen. En eigenlijk dissen Akkerum, Ek. Akkerum achter Huzum. Grauw is intussen Jereveen al voorbij stutsen. Ja. Dan laten we dat ik even goed in de gaten houden, want dat zijn toch de koprenners in het klassement. En daar lid Grauw alweer even zien dat het toch net mooi hem zalt worden had. Wat kan Grauw joet nog in deze wedstrijd? Hij is er al een peer voorbij. Grauw intussen al op het 8e plak. Jereveen voorbij. Maar nog wel achter Akkerum.
Ja, als je dan eens een keer een dag had dat het wat minder gaat, dan is het in elk geval zaak om de concurrentie in de gaten te houden. Net de volle te verspillen daarop. Ja, en in die zin, tot Grauw mijn grote groep wel goede zaken. Alleen nog Jenne Wout zit wat meer voorin. Hè? Die leidt voorlopig op treden. Dat is ontnota de ploeg die hier het meeste winst helpt doet. En het lijkt erop dat de boeien nog wat versleept binnen. We hebben het net zien, want in het orenrek wie het nog, nou zuiver haast onderwien, het rakje. Maar je zien we nou toch in dit rak dat de loerten er al in staan. Zo op het shirt te vinden of de wien is draait of de commissie had de baan er wat oors in lijn. Want ze zullen nou pal voor het lapje. En dan krijgen we, de wien is draait, krijgen we terug. En dat hoeft de commissie er niks aan te doen om de baan er beter in te krijgen. Want mooi een pal voor de winst lap het shirt straks dat het kruisrak nog mooier wordt. In feite zou er dan haast in je boy uitkennen. Ja, dan wordt het kruisrak nog mooier. Maar op deze manier komen ze ja, op verschillende punten dichter bij de kant, bij de mar, voor het publiek. Dus dat is waarschijnlijk de commissie echt wel wat werk. Maar Grauw skarrelt starig onweer wat naar voren ta. De jouwer, Jennewoord, de hele mannen en drachten die binnen op jacht op die Grutske koprenner die er nou toch wel wat uitrent. Ja, Ljouwert. Ljouwert pakt roemte, had het spul onder praat, rent er keurig bij wij. En kennen ze de zenuwen onder bedwang houden, want dat zou wel heel knap wezen. Dat je in Tolwe hier als scootjes zijn er nooit een overwinning pakt en dan in één seizoen 2 achter elkaar. Dat zou wel heel opmerkelijk wezen. Nou ja, dan blijkt het dat het net het scootje is die de overwinning pakt, maar de skipper. Want deze skipper zit er nog maar voor het tweede hier op. En doet dit hier al hele mooie dingen. Wat doet de commissie? Als het goed is, dan... Daar wordt het spannend tussen de Jouwer en Jennewoord. Want die lezen nou boord aan boord. En Gerhard Pietersma die zorgt natuurlijk ook dat de hele concurrentie een mooie en achter hem leidt. Die kan je Joert een dikke slag slaan. Want hij de Jouwer ook nog eens passeert. Ja, en zoals het nou liekt, lezen ze dus boord aan boord. Dat kunnen we ze correct mooi zien. Dan is het Gerhard Pietersma die straks vooraan krijgen. Maar ja, duidelijk vanuit dit shot wij. Binnenste skip. Binnenste skip. Hij leidt het dichtst bij de tonnen. Dus hij moet vooraan krijgen van de Jouwer. En dan leidt er straks een mooi tuig boven de Jouwer. Maar we zijn nog net bij de ton. Dus het is nog even al wat zien. En nou krijgt de Jouwer weer een lietspoesterke. Maar ze kan wel mooi zien dat bij bepaalde scootjes de snelheid meer uit de kruisrakken hellen worden matten. Maar gewoon horen dat hij juist in de rommelrakken vlugger binnen. Hè? Wel leidt ze ook zo. Ja, in feite moet je dat op beide rakken haast hetzelfde had die voorsprong. Maar ja, dat is, voor de wien is het vooral een belang van ja, hoe leidt het scootje leidt het genoeg vooroer als achteroer. Kan je het water goed loslaten. Just ik wel vaak dat mooi voor de wien rak ik de achterdekmeesken op het voordek zitten gaan om de kont wat omheen te krijgen en het water nog wat verder los te laten. Wils Huzum, hier ik een mooi snelheid krijgt. Op het stuit ik zielend op een keurige sized plak. Die hier juist rekken, een mindere dag. Jennewoord, dit schreeuwt haast onder de Jouweren terug. Safia zit net helemaal komen. Maar die liep het nou naar een tweede plak te zielen. En kan Gerhard Pietersma met de Jouweren dan het gevocht aan. Mooi. Ljouwert nog, die een heel lang voortleidt. De boei ronding nummer 6, dat is boei nummer 3. Liek het nog op hetzelfde plak te lezen als de transponder het goed aanhoudt. En daar gaat Grauw bij Snits. Want Snits hield dit nog op plak 8. Grauw bij een jongen. Ik hier even Snits voor de Hollandsjonse gauw in de tussen staan.
Jennewoord skarreltrot naar het tweede plak. De Jouwer nou tredde. Een plakje opschoot, nog altijd heel netjes hier in de wedstrijd. En Grauw nou wel onderwijs naar plak 8 had ze de snekerpannen verbieden. Maar Safir is nog lang net. Want de snekerpannen leidt wel als binnenste skip bij die tonnen. Dus dat kan samen net dat Grauw daar verdeeld steekt. Dan zeggen we bij, is het Akkerum of Huzum al in de masting gaan? Er wordt nog wat onder Raban. Dat zal Akkerum wezen, onder de blauwe shirtjes te zien. Daar is er nog gewoon het tuig prutsen. Ja, daar hebben we de Akkerumers, daar hangt het in en die is wat maar de rakband noemt. Stoeien. Ja, het komt gewoon op een trimmerij, Joert, want die wienverwachting is wel eens oors als hoe het tuig uittrimd is. En dan kun je vakken wisselen, je kan reven eventueel eruit hellen, maar je kan ook de rabannen oors opstropje, strakker of losser. Alles maar om de maximale rendement uit jouw tuig te hellen. Ljouwert alweer onderwijs naar het kruisrak. Maar een comfortabele voorsprong voorlopig. Willem Zwaga. Sjocht dat de achtervolgers mooi Mijnwar ondergang binnen. Dat is altijd gunstig. Die maandag ben je weer kwijt richting de koprenner. En dan is Jennewoord nou toch wel onderwijs duidelijk naar een stevig tweede plak. En met de Jouwer vrezen, want die had nou dadelijk de hele mannen weer op een stut. Akkerum is om de tonnen. De snekerpan nog altijd correct voor Grauw. En pas daarachter het Jereveen. En nou is het keust van Grauw om net te vier onder snits te komen. Maar dat hij ja, is je romte. Deze mannen moeten achter hun del. Ja, dit is net een hele goede manoeuvre hier. Want zo kom je leger uit. En dan krijg je straks nog meer mensen bij je. Maar die zit net achter hun. En dan hier even hoe het scootje erachter ziet. Ik weet niet dat vingen weer. Maar Grauw, ja, het vingen. Want je verlies je wel wat snelheid mee. Maar ze komen toch nog heeg bij de boei uit. Vertekende wat. Grauw liet hem weer vallen. Hier is toch weer een andere koers. En wat doet Jereveen? Want die wolven zelfs ik heger komen als Grauw. Maar hoe pakt dit uit? Want het waren de snitsers die Grauw omheeg dwongen. Die wouden net dat Grauw boven hun del zielde. Dus die gewoon wat meer loeven. Want dit is nog wel het hele Wiense rakje. Wil ze de gieken al behoorlijk ontstaan. Het liep dat we in het kruisrak zitten. Maar die wouden net dat Grauw doorheen doen. En daar toch. Gewoon Grauw, maar gelijk zei jongen, ik ging daar hier net voorbij. Ik liet hem gelijk vallen. Want ik pak daar wel in het kruisrak. Tenminste, dat zal in zijn hollen zitten. Hupperines. Nou, dan moet dit de Jouwer wezen. Als de loeden bij de beelden passen. En zij zullen keurig nou op een derde plak. Ja, je wil er nou wel in je plakje inhellen. Maar voor deze debuterende skipper een prachtige uitgangspositie. Ja, dan zitten we dus wel in het kruisrak. In dat hele lange kruisrak. En dan wordt het nieuwsgierig. Het liep het hier als de wind weer een beetje aflauwd is. Tekent misschien wat, maar niet correct. Leider scootjes skever in het water. Dan leidt Ljouwer intussen een ruime minuut voor op de nummer 2, Jennewoord. De Jouwer daar weer een seconde of 20 achter. Daar weer een seconde of 20 achter de hele mannen. En ten opzichte van de nummer 1 positie leidt Drachten al op rond 2 minuten. Hetzelfde geldt voor Huzum. En wat doet het waar? Er komt al een behoorlijke bui op Langwaar on. Maar op buienradar zeggen we dan het grote reden plukken en die flauwen al een beetje al en die liet je toch correct er wat onder terug te gaan. Dus zo'n beetje te kennen dat we
langer terug zullen kennen dan... Nou, langer net aan de wedstrijd, maar dat er net inkwarten worden moet. Maar dat is onder commissie. Het vingerziel terug. Ja, de wien is toch oorzaak. Hij Grauw besluit nou ik om gelijk start te gaan. Wils, ze krijgt een hele lange slag mogelijk weer naar die oude wijn. Vingen gaat helemaal tot aan het randje daar. En beziekt Boppengrauw de gunstige wind te krijgen. Ja, je krijgt hele oor omstandigheden. De wal loopt oors. En dat maakt het voor de wedstrijd alleen maar interessanter. Ja, ja. Langwaar. Bloed in de buurt bij het Jereveen. Nog krijgt voor waar zijn. Ja, en de Lemmer. Die ticket even in de ton. Maar ja, wat maakt het uit dat je luistert lezen? Dus ze wil net zin protesteerd worden, misschien vertekend beeld ook wel wat. Ja, denk ik, ja. Maar de Lemmer, ja, die had even te gretig geweest bij de start. En maakt het nou bekeerd je mij voor eerst het laatste plak. En we zullen het onder Zweden. We hielden het wel over dat hij helemaal uitjip is. Maar het is hier nog net jipje. De Zweden haast helemaal omheen. En zeg maar nou die pijlstok, Safir gaat die net het wetter in. Dus hier is nog net zo volle. En er komt toch wel wat een bui, jongens, zat te zien. Er komt wat meer wien. En wegen. Spannend voor de commissie om met deze omstandigheden rekening te houden. Want je wil net dat die scootjes ontzielen binnen dat die hele dikke onwasbui, mooi grote windvlagen oer dit veld heen gaat. Er is nog net een oeren zield. En wat binnen de officiële regels eigenlijk, hoe volle mat er zield werden om een wedstrijd geldig te verklaren? Hoe lang? Ik heb de Matthias antwoord schuldig bleven. Ik doe ik even in de boeken. Volgens mij is dat net een tijdsbestek. Maar is dat meer dat er een volwaardige wedstrijd is. Dus al een cruiserak is en een hele winstrek. Ja. Nou, dit is het derde cruiserak al. Dus qua dat zou het dan al geldig verklaren worden kennen. Wij komen hier even op terug. De kijkersvraag voor vandaag. Hier is het heel mooi in beeld gebracht hoe het eruit ziet. Een cruiserak. De ene die het helemaal naar links zielt. De oren die het helemaal naar rechts zielt. En alle keer maar ze naar dezelfde tonneta. Hier komt de naam dus bij cruiserak. En hier is het heel moeilijk te bepalen van afstand waar nou voorleidt op de oren. Dat zullen we straks als ze voor de derde keer bij de tonnen komen met de gele pet. Daar wordt helemaal duidelijk hoe het de volgorde is. De jouwere Hegine maar. Jenne woord Hegine maar. Jenne stuk leger leidt. Grauw. Daartussen hebben we nog een tal scootjes. Maar deze bemanning van de Rink Ulbus die leidt on kop. En ook hier hing het in. Even in de Raban te zien van zit alles nog goed stroppen. Wat er nog wat strakker of net. Of juist losser. Ja, daar had ik de tijd voor, want ze lezen rom voor. Maar blijft dat zo, want Jenne Woord is natuurlijk in het cruiserak op het ziek naar de onval. Daar ben ze. Ja, en de omstandigheden wisselen hier. Zeggen we Lemmer, ze krijgt nog een harig poest wien. Hier druwt jou het zuiver een beetje. Ze hebben wel gong, maar het is... En dat krijg je met deze buien. Dan kan even de wien ik heel snel opwijzen. En voor een oor in één keer onhelig. Dus wils de drippen nou wel wat op de camera komen. Zullen we dat een buitje zich wel onmeldt. Lauwert draait mij. En Klaas Westerdijk, wat kan die doen? Hele mannen. Zit er nog misschien wat progressie in de wedstrijd? Het gatje is Lietserman tussen Ljouwert en Jennewoord. En dat maakt het deze wedstrijd toch weer nieuwsgierig. Ljouwert gaat er weer op. Ja, en dan toch even op die kijkersvragen waarom. Maar we zeggen je, de wedstrijd bevat
tenminste 1 volledige wedstrijdbaanroute en duurt tenminste 1 uur. Toch en wel, dan ja. citeer ik uit het handboek Scootjesielen 2018 van de SKS. En we nemen aan dat zij hun eigen regels kennen en de commissies ik. Dus 1 uur met de zield worden. En dan vanuit de startprocedure of vanuit de start, dat weten we dan ik net. Maar voor eerst ligt het erop dat het een hele mooie, goede, gildige wedstrijd wordt. Interessante ontwikkelingen, want de hele mannen maakt nou achter Drachtendel. En dat zou betekenen dat de hele mannen terrein prijsjong had. Drachten draait ik direct weer mee met de hele mannen. En dan binnen dus ontwikkelingen. En Drachten hier, Juster, ik al een hele goede wedstrijd. Nu in de 5e plakje in het eindklassement. Ja. En Jeroen die- Pietersma meldt hem, hè? ja, en die zielde gewoon ik vooruit. Hè. Ja. Dat koerde helemaal net zezen. Maar Jeroen Pietersma, Juster, ik al een mooie wedstrijd. En die zielt nou weer op een 5e plakje. En dan ben we straks benijd het gotje mooi. Nummer 1 is bekend, nog steeds. Want voor de tweede keer is hij als eerste bij de Gielepet, het scootje van Ljouwert. En nu wordt het interessant hoe Deun uit de oren valje kennen. De Jouwer. Nog altijd in die voorhoede. Die hoeft alleen nog Jenne Water tussen te letten. Maar Jouweren liep het wel wat een prooi voor de orenscootjes. En dat beeld, dat zeggen we op Grauw ik al wat. Mooi starten, dat is dan de kunde van de skipper. Maar als dan de snelheid net echt in de boord zit, dan kun je het net volhouden. Want het lijkt het al dat Jouweren een aardig plakje zak is. Ja? Maar dat zien we pas bij de boei. Ja, en dan is Ljouwert je toch weer aardig uitscharrelen. Want het got mij Jenne Woord is nog steeds behoorlijk. Meer dan 140 meter. En dat is toch een roeme marge voorlopig in elk geval. Maar daarachter. Waar volgt het op het derde en vierde plak? Die strijd is in elk geval nog net uit weten. In je minuut Fjouwer is dus voorsprong van Grauw, van Ljouwert op Jennewoord nou. En dat weer dezelfde voorsprong die Ljouwert ze krijgt op de Jouwer hier. De Jouwer blijft voor eerst treden. Keurig verdedigen toch Rinus de Jong. En dan. Daar is heel wat scootje van Huzum. Daar is heel wat scootje van Drachten. En we zien de hele mannen. Drachten scoot op naar Fjouwer. De hele mannen blijft Huzum nog voor. Ja, daar zit nog voldwaande rondte. Huzum voor eerst op 6. Wils wij nou jaren dat de Rijndrippen hier op het dak tikkelje. Dan zit er misschien toch oorwaar aan te komen. En wij blijft Grauw. Huzum dus op 6. Daar is Grauw. Hoe 4 moet hij nog zielen? Kan die ertussen? Kan die er net tussen? Nee, Moet hij nog dat hele zwikje hij del? maakt achter het hele zwikje del. Hij is Dan met... had hij een hele minne slag maken. En deze Grauw had een hele... Is in ongeval gang. Want daar leidt het vinger al. Ja, het vinger is 2 plakken opscoot. Die is er wel akkerem als de snitse pannen voorbij. En had dus ik Grauw in deze slag weer inhellen. Verrassend. Sietse Brouwer doet hier een hele goede slag. En maakt hele treien skippen in. Waaronder horen zijn grote concurrent Grauw Douwe Visser. Maar ik akker hem. En hij skarrelt dus nog eens een keer naar voren. En dit bewijst ik weer de vrije wien. Als je voorop lezen. Juster wie er geen maat op Douwe Visser van Grauw een oeren of een kilometer. Een oeren dat wordt wat extreem, maar een kilometer voor op de rest.
En nou wrakselt hij in de middenmoot. En ze nou dan hier voorbij. Maar ik weer achteruit. Zit hij voor eerst er niet mee op. Jereveen voorlopig dus plak zo'n snits op 8. Akkerum 9 en Grauwer waarom zakken naar het 10e plak. En daar zullen we de startkotter ek varen midden op een mar. Soerder activiteit ontwikkelen we richting een mogelijke finish. Wij houden het vanzelfs van jou in de gaten. Ja, de commissie zal in nauw contact staan met de meteorologen. Vroeger weer dat vleerbasis Ljouwert. Daar nou een soort Piet Paulusma, maar die is op het stuit verhinderd. Zoals iedereen weet, maar er binnen orenwaarman en er tjinwurg ik de buienrader. Het is wel een buiken dat weer voorbij gaat. Daarachter is wel weer wat lucht, maar er zit wel een vrij stevige kern in. We zorgen dat de hele loft gries worden is, boppen langwaar. Ja, en hier in de is de horen net. Het Grausterskoetsje. Nog correct voor langwaar. Als we dat van tevoren van zijn hier dus ik van gek verklaren. Maar het kan alle keer. Er zit nog geen 24 uur tussen. Wilst de startkotter hier al bij de hand om heeft hij het van. Dus heel wel vragen worden. Hoe lang zielen je hem nog trouw, jongens? Ja. Ze zijn op puzzelen. Er komt dan vanzelfs een seintje dat duidelijk wordt dat er een finish in leidt. En daar pas zullen we de lemmer. De lemmer, dat scootje wat juist er zo prachtig op het derde plak eindigen. Biedt er hinnen nou helemaal achterom. Nou, die gaan hun aanschreeuwer te pakken. Ja, spittig. Juist er een prachtige mooie dag aan. Gaan ze nou geluk dat er 13 punten binnen. Ja. Geen ik 14 wijze kent. Ja, want zoals je weet, zielen er op het stuit. Trek je scootjes om. De Zuidwesthoeken is mooi materiaalpech. Aan kant gaan. De geek zie het net meer vast op het plak waar het moest. Ja, dan valt er net met zielen zelfs. Een roemrak. En hoeveel wien zit er nog in? Als het de ranen van de bui is, dan kan dat heel bord variëren. Hè? Ja, daar is kent zowel op blak stil worden als een hele poeste wien uitkomen. Maar laten we maar net verder speculeren. Maar er zitten nog wat verschillen in snelheid. Dat je helemaal links in beeld ziet het witte scootje en het bruine scootje. Die ene draait er bovenlangs. Nou, dan zie ik dat het Paul voor de wien is. Want die ene had het gieko op bakboord en de oren op stuurboord. Zie ze nou al hier gijpen. Dat betekent ik dat de wien misschien weer een hele orenkant uit gaat. Ja, deze bemanning had er geen last van of amper. Want die lezen Sanijn voor. Dit is helemaal de achterlijn. De lemmer die het omheen stuurt. Die beziekt de concurrentie aan te dekken om ze er oerheen te draaien. Maar zij van het Lauwerscootje, zij gaan nog de vrije win. Die oren lezen te fier om hun echt dwars te zitten. Dus het beetje rijden ook in Botrijnen, Jere. En de ruim pakken, ik bij de bemanning van Ljouwert aan. Wil ze nou rustig achterom sjuggen. En het lijkt het wel dat de wien wat opverretten wordt door de Rijn. Want het gaat wat stadiger als voorheen. Er wordt nogal wat slingeren in dat roemerak. Beziek je de concurrentie een beetje zenuwachtig te maken. Uitlokken om fouten te maken. Zo vol mogelijk zelf de vrije win die er dan nog is te pakken. Maar je wil liever net in achter je haar. Wils het gotje maar jenne woord en de jouwer hier wel behoorlijk groot one is. En de hele mannen daar misschien wel wat mij ken. En ik Drachten zit er nog altijd bij.
In die lange roeme rakken zie je vaak dat de vloot in wat drielt. Hè? Je kan er haast net bij wijzielen. Het is meer zo dat de achtersten profiteren en ertussen komen. Dat kan echt wel eens tastanden opleveren bij de eerstvolgende tonnen. Ja, je zegt vooral hier het middenveld. Als het gat nog net zo groot is, dan ja, die achterste krijgen natuurlijk eerste wien. En ja, die nemen de wien uit de turen van die orenscootjes waai. En die komen dan heel dicht bij de oren. En dan als je binnensboord komen kennen, boord om boord, dan kun je een scootje voorbij in een vaderwiensrak. Grauw, snitserpannen, Akkerum en de Zwan. En de Zwan, dan praten we over de twee gebroeders, het scootje van Langwar op Thuiswetter. En Jenne Woord toont voorlopig dat zij echt een serieuze titelkandidaat binnen, want zij zitten er ver bij. Ze halen een overwinning te pakken, ze halen een tweede plak te pakken. Ze lezen op stuit weer op het tweede plak. Ja, als hij nou zielt, docht hij serieus mee voor de titel. En hoe vier kan Jenne Woord nog bij Ljouwert komen? Gerard Pietersma oogt heel ontspannen, de hand noem elkaar. En rustig. En liek het zijn plan al klaar te hebben? Of is hij tevreden met zijn tweede plak? Ja, maar dat hij is de man spekkeper net. voorlopig. Hij shut op zijn horloge. En ze klokken alles op deze boordje. Alles wordt noteerd. Rennen we wat in, rennen we wat uit. Ja, en nou wordt het wierd. Net alleen nog onder het skip, maar ik op het skip. Dikke drippen. Het rijdt hier tegen zijn mijn schipper dan, maar dan dikke kogels in het water. En de jouwer. Zo mooi op dat derde plakje voor eerst. Kan ze dat vasthouden? Het zou vielen waarschijnlijk als een oerwinning. Hier drieuwt alles in naar die grote middenmoot. Met aan de kop hier het Jereveen. Akkerum helemaal aan de boetekant. Snits ertussen. Langwarder, Skeewachter en Ek Grauw zit er toch achter. Zij spelen Joert een bijrol, vreemd genoeg. Want voorin is het Ljouwert wat regeert. Jenne Woord wordt beste zakendocht als koprenner voorin. En de Jouwer en Drachten die het weer laten dat ze prima mee kennen in deze vloot. In elk geval hier op Langwar. En Willem Zwaga zal er alles aan dwamatten. Ik straks er op een vierde zoon zit om te verdedigen. Want het is Jenne Woord die de aanval inzetten had op Ljouwert. En al 20 seconden afsnoept had van zijn voorsprong. De kotter is nog steeds aan het varen. Dit wordt interessant. Want dit gaat om het derde plak. Deze groep. En dan loopt Drachten wat heger. Maar zal waarschijnlijk nog wel boord om boord lezen met de Jouwer. Of is Huzum ervoor? Had Huzum de vrijheid? Die stekt hem al op naar die boei. Maar is hij vrij voor? De Jouwer Of- leidt binnenste skip. Ja. Dus Huzum jouwt alle romte aan de Jouwer. Stuurt een beetje leger en hoopt dan mooi een beetje meer snelheid dat straks voor hem uit te komen. Maar Want- het is Ingmarscoot, Jerre. Dat is heel duidelijk. De Wat? Jouwer die moet vrezen. Maar die had nog altijd correct de derde positie. Concurrentie zit er deun bovenop. En totdat straks die oren zo eromheen draaien en onder de tugen van hun oren komen, kan het misschien de hele mannen daarvan profiteren. Maar we zitten hier nou bij een oorgroepje. En dat is het veen. Snits, Akkerum en Grauw eronder. Deze kent de boei. Mooie ronde. Dan de scootjes ervoor.
Dat Sjurwijk dat Snitsen heel soort ruimte neemt om maar net onder die voorgangers te komen. En beide boeidel te zielen. En net de gelegenheid Jan Grauw om ertussen te komen. En waar hebben we Jappie mee omkedouwen in een situatie waar ze leven net in komen willen? Nee, deze Kijk, hele de wel eens maar familie. op, Ziekie. Deze hele de familieband behoorlijk om deze weken. Maar dan wat in een andere situatie. Want je zag ik hoe leeg die orenscootjes uitkomen. Dus die ouder. En die oren al heger zitten. Nou zitten ze natuurlijk nog net in kruisrak. Dus er is nog wat goed te maken. Dus de jouwer, nou huizen, smargen wie oud. Wat zijn? Ja, je hoort ik geen potten breken. Al is het hele kampioenschap nog net. Ja, er zit nog wat hechte verschillen in als dit Jost. En zou dat dan echt te krijgen hebben met de wienrichting of... Ja, we hadden tonnen net goed in beeld. Nee, maar dit Ze is moeten een kwartslagje dit maken is een nou, hè? kwartslagje. Dit is, ja, ze hadden scoort naar Loan, dat is de hele tijd zo. Het is, haast, het is een hasten in een wiensrakje, maar maar het is een hele wienrak. Het is een bezielde koers als het heet. Dus je kent van boei naar boeizielen. En je hoeft net te kruisen. Alleen het is een beetje een vreemd slagje. Hier, je wordt eens met twee boeien zield worden kennen. Dat wie genoeg geweest. Alleen nog die routekaart zit er net in. Want tjur maar, hier is het vinger al. Nee, daarachter zit het vinger nog. Dit met de jouwer wijze die nou alweer del jouwt. Om de boei te hellen. Ze gaan wel koor even wat omheen dreunen. Om die in je maar net boven de oren te letten. En het vinger. De Die... onderlinge verschillen hier toch wel liets. De vloot zit eigenlijk deun op elkaar. Er is amper iemand die hier bij wij komt. Of het maar jou het al bij ze dit een gotje slijn had. Maar die hele middenmoot zit hier haast onder. En dan is het vinger, denk ik, dat Drachten je voorbij steekt. Als die mooi het skip naast hem zit. Of mooi enig deel van zijn skip naast hem steekt. Dan geven we het kruisrak in. Het is Huzem nou als eerste, maar die laat ik weer onder een skip. Die komt je weer net gunstig uit. En dan zit er voor het vinger nog wel wat in hier. Ja, de hele man gaat gelijk hoe stag. En had het vinger Drachten nou te pakken. Ja, die steekt hem ertussen bij de boei. En dan zeggen we bijvoorbeeld Grauw daarachter. Helemaal. Ja, en die kan straks haast deze boei eens bezielen. Grauw had denk ik, Joert al het besluit nam. Het kan net al een crescendo wezen. Dit is Joert us minnenwedstrijd. Het zei zo. Zal ik het een beetje. Of ze met een situatie aan. Want Sjuma, deze scootjes hebben al moeite om de boei te bezielen nu te trekken. Terwijl ze dat een bezield drak wezen maat. En Grauw, die is een heel lang onder. Of is er wat bad? Het lijkt wel als het veel verletten. Zou er wat onderhaan wezen op dat scootje van Grauw? Want oors is het heel onlogisch wat voor koers ze nou kiezen. Het lijkt erop dat Grauw de wedstrijd verliet. En hoe maakt onze cameraman in het bakje haast vrezen. Zat tegenkomen de scootjes op een del. Ja. Daar is wat onderhaan. Hier is Grauw. Ja, ik jerend het protest. En dan ben wij benijd waar. En kunnen we dat ik controleren met een vlagje? Oh, nee. Ik leeuw het net, want er ging het, weet ik net dat er een... Maar een bijzondere actie. Ja, dan kun je Pieter even Meter. je camera scherp stellen op het tuig van Akrum. Zat dichtkomen de scootjes hier bij onze man daarbovenin. René Dijk. René Dijkdel. Die shirtsen nou ik even op het achterdek. Ja, al zie je er in een drone. Samen mooie beelden had er op stuit. De wetterpoort van Snits. En de wien is er aardig uit, ja?
ja, blijkbaar toch niks aan de hand met Grauw. Ze zielen terug. Maar ze komen zo leeg uit. Ik heb hem misschien straks in de track en trace ik even zien dat ze de boei haast net eens heel kennen liggen, maar zat daar. Waar zit Grauw? En in de wind nou weer een eind draait. Zullen we naar de koers van de hele mannen en van Ljouwert. Lijkt het erop dat hij toch weer skiften is. Hele horen koers als niet krijgt. Daar is Grauw, helemaal achterin. Ja, en die zullen we het noemer Knjoggen. Daar hier er, en dat is de boei. Daar hier er heel dicht bij Delmatten. Om geen meters te verliezen. En hij zit er helemaal onderin. Ja, ik ben toch benijd wat hier de beweegredenen van wie. Want van boei 8 naar boei 9, zoals het hier op het trek en trace staat, is normaal een bezieltrek en geen cruiserek. Dus je moet de rug op die boei 9 al kennen. En dan zien we daar nou Grauw helemaal, ja, hij zit nou onder de lettertjes. Komt veel diep onder die boei uit. En dan is Boorts helemaal voorbij. En alleen nog de Zuidwesthoek achter hem, maar die doet net bij mij. Grauw op een allerlaatste plak. En hier er juist er een kilometer voorsprong op de leider. Of we noemen het waar. Hij heeft nou haast 660 meter achterstaan op de nummer 1. Dus ja, bijzondere wedstrijd. Ooromstandigheden. Je moet wat doen gaan wezen, dit kan samen net. De omstandigheden zijn moeilijk, hè. Het is, en als je er dan net in zit, dan kan zo'n dag samen ertussen zitten. Voor het kampioenschap maakt het alleen nog maar interessant. Het is natuurlijk voor de bemanning zelfs net leuk. Maar de Grauwste schaken op meerdere borden en over een langere tijd. Als we dan toch het klassement er even bij pakken, dan zou het in dit geval betekenen dat Grauw er 5 punten bij krijgt. Dat is nota haar meeste wedstrijd. Dat houdt dus keer wat behind. Want dan kan ze deze aanschreeuwen, die 12 punten op dit stuit. Het is nog steeds een eerlijke wedstrijd. Mooi de wien. Er wordt nog zield. Wien ik nog wat. Het werd wel wat, maar vol uit dezelfde. Hoekenwaai. Het is natuurlijk tiergespietig voor het dorp Langwaar. Alle mensen op een kant. Want het wordt nou toch wel heel wierd. Langwaar docht het een stuk beter als verleden hier. Nummer 13 leidt 4 achter haar. Ze lezen op dit stuit zelf mooi in die middenmoord om het 8e plakje heen. Ja, en dan in de meeste gonger op dit stuit toch een beetje uit. Er wordt nog wel zield, ja. Vertekent ik een beetje op die grote afstand. Ja, zo nou dan even een dweilpauze. Ik hier. Laten we eerlijk wezen, de natuur raast al weken om wat water. Nou, dat hebben we nou. Ik het leven vannacht houden, maar ach. Het stof gaat in elk geval wat van de scootjes af. En hoe vier is op dit stuit Ljouwert onderwijs naar die bopperste tonnen. Die het voor de 4e keer dan rond worden zal. Ja, een keer ze krijgt de hele tijd een hele lange slag. Omdat die wien wat noordwestelijker wie nooit Boonswaag. Nou zitten ze meer aan de kant van Snitser, om het samen eens even te lezen. Daar is Jenna Woord ook al. Ja. Gaan ze weer in het vizier? Dat is even nieuwsgierig. Wat zijn de tijden? Wat is het verschil tussen Ljouwert en Jennewoord? Want nog steeds Ljouwert op kop. Maar Jennewoord zit in achtervolging. Ja, het gaat dus net groter one. Maar het is nog altijd Ljouwert op 1.
Willem Zwaga. Is hij onderwijs naar zijn tweede dijtitel in dit kampioenschap? Of kan Jennewoord toch nog een onval plaatsen? Gerhard Pietersma zal er vanzelfs alles ontwaan om nog vooruit te scharrelen, maar hij is vooral heel wijs met deze positie ten opzichte van de concurrentie. Want alle concurrenten liggen achter hem. En hoe lang liet de commissie de wedstrijd nog terugzielen? Ja, want de wien is minder worden. Wil ze nog midden in het front zitten hierachter. Ja, de ene nooit orenbui komt er daar weer doorheen zetten. Het is nooit jouw roer even iets gotje droeg, maar Nog niet te zien op de skartkotter. Die had al een oren positie innam. En hier komen de achtervolgers de koprenner nog eens een keertje in. De ene druk ontkruisen en de oren onderwijs in dat hele lange roemerak naar de orenkant van de Langwaarderwiel. en dan is het de oeral thuis van Rinus de Jong. Die er achter de hele mannen, nevens mij zoals ik het zeg, Delmaat, Jair. Ik, de hele mannen, scoot een plakje op. En zielt nou dan toch nog een tweede plak daar. En Git Glikostag, want hij wil hem straks net oer bakbordje inkomen. Maar de gong is er wat uit. Nou, dan is dit toch echt een beetje revanche voor Klaas Westerdijk en zijn bemanning. Just er dus helemaal de vernieling in. Die ter hinne verkeerde keuzes, foutjes maken. En nou mooi naar die voorrijn van de vloot. En als we dan even de tijden terughouden, het is toch Leeuwen die weer uitroen is op Jennewoord. We klokken het verschil bij de laatste tonnen op 1 minuut 9. En dat Wierse krijgt 53 seconden. Dus werd 30 seconden erbij. Voor Leeuwen. Klaas Westerdijk draait hem voor de Jouwer. Wil hem in de tangen horen. En best op tijd. Oei, oei, oei. Best op tijd. Want de Jouwer had rug van paard. Ik jij niks, maar ja, het ken ik wat de inzoomde beelden wezen. Maar oeh. Mooi dat liet beetje gong. Zij gespannen druk. We jaren niks op de scootjes, maar correct op tijd krijgt Klaas Westerdijk weer een beetje gong. En kan vrij blijven van de Jouwer. Maar die zit er nou al wanneer, Gert? Nee, er zit toch nog een gotje tussen. Maar het scheelde heel niet. Ja, je verheert het hem misschien een beetje, maar wat te denken van Akram. Je leidt een tonne die het bedoeld wijzen zelf voor de finishlijn, denk ik, Elke. Ja, hier wordt een finishlijn uitlijn. Dan zal er tussen de kotter en de rede tonne die onboord is van de rubberboot er. Maar er hing het nog. Ja, en hier zullen we een protest. En is dit bij de Jouwer? We zullen even zien. Nee, wat zijn? In de achterlijn. De achterlijn een protest. En ben zij misschien met grauw aan het vjochtje west. Ja, wil ze nou toch de tongerbui en je losbrekken? En dan is het toch tijd voor de commissie om die finish er rap in te gooien hier. Maar bis zij al in het laatste kruisrak, want dan moet er officieel de finish er nog net in. Dat moet in het laatste rak al beslist worden. Maar ik zou als commissie, als de weer gaat deze wedstrijd afschieten. Tenminste zo snel mogelijk naar de finish. Nee, daar hing het nog geen finishvlagen. Want mooi tonger moet je net op het wetter wijzen.
moet je net op het voetbalveld wezen, moet je nergens wezen. Dan moet je schoolje kennen. Je moet voortwijzen. En het is een eerlijke wedstrijd geweest. En ja, dat zou het spietig wezen dat dat in de mineur rekt. Akrum, voor de win. Niels de Zwan nog om de boeimat. Ja, en in de vorige route vonden we Akkerum nog op stekje nummer 9. Die lezen nou op 5. Dus echt de Akkermers houden het een beetje spannend in het klassement. Blijven binnen bereik van de Big Leagues Jennewoord. Ljouwert voor het lapje. Voor Harren kan de finish er net gauw genoeg inlijn worden. Jennewoord volgt het op een respectabele afstand. Ook voor Gerhard Pietersma is het op deze wijze een topday. Wat we naar het klassement joggen. Want alweer naar een tweede plak als dat zo blijft. Maar liep het grauw in de foutgang was gekregen te wijzen, maar een minderslag. Ik het Veen had de slag mist. Want die wie toch ze krijgt voor Drachten, die wie voor Huzum, die wie voor Lemmer. En die leidt nou, ik mooi snits, daar achter in het veld. En hier er mogelijkheden om hier wat dat te slaan, omdat zijn grote concurrent achter zit. Maar ja, Grauw zit hem al heel dicht weer op een kont. Zoveel plakjes zitten er net meer tussen. Nog maar in je zo Ik hou snel. een lidslagje om de jerm, want ik zie nou Lemmer in op 18. Wil hij de hele wedstrijd op tredje lei. Wij zijn al, uw trek- en trace systeem zo wel eens een beetje last van storing herkennen. Wij horen nog een lidslagje om de jerm, maar als dat klopt, dan is er heel wat bad in die middenmoord. Nou, als je de beelden, Jerik. Het is nog wel het vingend voor de Snekenpan, maar Lemmer zit al voor hem. En Huzum zit ik voor hem. Dus ik... Huzum zit er al voor, maar Lemmer komt van tredje nog. Oh ja, Lemmer komt van tred. Lemmer dat het dus... Dan had hij een gouden slag gewoon. Ja. En dat ken. Maar die gaan wij net jongen. Maar hier moet het gebeuren. Deze mannen die zullen dadelijk richting finish gaan. Want die finish zal er toch staan gewoon dadelijk inlijn worden. En mat de organisatie altijd finishen in een wien op? Of kunnen ze in zo'n geval besluiten van wij smitten bij de eerstvolgende tonnen daarna erin en dan maar voor het lapje? Je mag hem op ieder moment, bij iedere boei en ieder plak erin lezen. Ze hadden nou wel verkeersen om hem midden in het veld te lezen, dus in het kruisrak. Maar mat ze er nog een keer om de boei heen. Voor eerst zit ze nog wel in het kruisrak. Daar hebben we de kotter in zicht. En ik ken nog geen vlagen. Sjen, Nee. die zei dat de finish er nou al in leidt. Dat zou betekenen dat er nog een hele ronde zield worden mat. Maar Willem Zwaga is nog net bij de onderste ton, nevens mij. Die zit hier nog in het Vaderwiense rak. Dus ze kennen nog besluiten om de vlagen. Ze hebben nog technische mogelijkheden om de finish erin te lezen. Maar om Rijn liet ze het net doorgaan. Maar tonger in de loft. Dat zullen wij zijn. Nou sjuggen we mooi. Daarbij de ton. We gaan maar even speculerend. Voordat Willem Zwaga bij die onderste ton is helemaal links in beeld. Die daar nou krijgt een beetje verdwijnt. En dan is dit de laatste ton dat voor die tijd zal de vlagen erin zitten. En dan mag hij dit stukje nog even zielen. Naar de finish staan. En dan kan Willem Zwaga, als alles goed gaat, dat er geen tonger in zijn maas slaat. Of rare dingen of windvlagen. En het goedje plat leidt. Opgaan voor zijn tweede dagzege dit kampioenschap. En dan alle activiteiten en boten te zien. Ja, commissie. Het roddelt hier nog wel eens boven nu in de loft.
Dat maakt het toch een beetje een lugubere fase in deze wedstrijd. Van hopelijk gaat die bui wat om ons heen, hè. Meester Tonger. Maar zolang er net oors besluiten wordt er tros hield. En mat de concentratie erbij blijven. De Rink Ulbus. Op 4 augustus 2006 wist die een overwinning te pakken op Starum destijds. Toen hadden we 12 uur wachten tot er op Grauw een wedstrijd kwam bij Willem Zwaga, die toen op een nij de dijwinst pakte. Hij leidt op koers voor zijn tweede dijzege in ditzelfde kampioenschap. Dan laten we dan eens even een tussenstandmaatje, want het laatste cruiserak had nogal wat slachtoffers maken. En ik winst opleverd natuurlijk al de slachtoffers binnen. Maar heel tijd vanuit de start wou je nog steeds op nummer 1. Maar riante voorsprong van 1 minuut 20 op Jennewaard, die op het tweede plakje leidt. En op het derde plak de hele mannen nou met Klaas Westerdijk, die in de laatste slag 2 plakken pakt had. De jouwere is in een plakje naar onderen zakken, die zit nou op fjouwer. Akkerum had in het laatste slagje 3 scootjes inhellen en die is nou op een 5e plak. Drachten, Jeroen Pietersma doet het prima en houdt keurig zijn 6e plakje. Huzum is, zit hier 3 plakjes naar onderen zakken, maar daar weet ik net helemaal de storing is. En Lemmer, op nummer 8, die had 4 plakken inhellen. De man met de betierde start, nou al op plak 8. Sietse Brouwer Jereveen hier al een heel soort te pakken, maar ik werd 2 plakjes inleveren. Snits, Jappie Visser, Douwerzoon en een plakje naar onderen. Grauw, dan hebben we het over Douwe Visser. 2 plakjes omheen weer, nooit de laatste boeironding. Langwaard, Zwaga, Jaap, 2 plakjes naar onderen. Wat zijn op het laatste plak, ik 2 plakjes zakken en die had een protestwagen. En de Zuidwesthoek is bekend, die is eruit. En Ljouwert komt heel tijd dichter bij de meet. Een lietsklapje nog naar die volgende tonneta. En dan kan ze opkruisen naar de finishlijn. En is er nog wat mogelijk in die eindfase van deze wedstrijd hier op Langwaar? We nemen aan dat het de eindfase is, want we hadden geen bevestiging van. Nee. Maar we kunnen wel zeggen dat we oorlogen zield hebben. En dat het moment dichterbij komt. Maar die vlag, hè, die hangt er nog altijd net. En toch denk ik dat Ljouwert aardig in de buurt komt van die tonnen. Die laatste tonnen. En dan moet het er wel hingen, denk ik. Hè? En anders wordt er gewoon een troshield. Nee, nou is de man mooi geweer. En daar is een knal. En die gaat gepaard met een vlag. Dan maar even omheen zien. Of is hij gewoon een verzand ontzitten? Nee, de vlaggen komt net zijn groen mooi schot. Dat jet ons net samen, maar het maakt het net zo vol uit, want het is de finishvlagen. De awkward-vlagen, zoals het dan jet. En het zal Willem Zwaga wezen, die nou voor de laatste keer de onderste boei rond. En sjoch, de wien die helpt ik onweer. Er is weer wat wien. En dat maakt het voor hem helemaal makkelijker. Maar de leeuw die brult weer op de Langware wielen. En dan is dit toch een prachtige ontwikkeling natuurlijk wat je geboord met dat scootje van Ljouwert. Wat San historie had, wat in het verleden zoveel prijzen binnenhellen had. Wat jarenlang toch een beetje meezielde in de marge. En nou weer helemaal naar de vooreindtak komt. Onder leiding van skipper Willem Zwaga had het scootje de Rink Ulbus de guit te pakken. Zij zielen prachtig naar de winst hier op Langwaar. Nog even een slagje meidje.
En dan moet de finish redelijk in de buurt komen. En daar is pas de nummer 2 om de onderste tonnen. Dat god is alleen maar groter worden. Daar zilt net zo volle strijd. En daar had Willem Zwaga de kotter al in het zicht. Nee, het verschil met Jenne Wout is ongeveer hetzelfde bleu. Dat maakt het net zo vol uit. Maar Willem Zwaga is net meer in te hellen voor Jenne Wout. In een minuut voorsprong. En dan ben die laatste meters natuurlijk fantastisch. We zorgen links van het schip, zorgen we de ene kant van de finishlijn. Rechts krijgt Boetenbeeld de startkotter en de oren. Dus hier komt het schot aan voor de Rink Ulbus. Hij stuurt hem nog gewoon nog even in de wind. Het is Ja, heer. Het feit leidt er. De tweede oorwinning is binnen voor Willem Zwaga. En het Ljouwerterskoetsje. Van het begin gewoon had zij controleerd hier op Langwaar. En zij meldde haar toch weer in de top van het klassement. De tweede oorwinning op Riege gaat naar Ljouwert. En dan erachteraan Jenne Wout. En die doet ook hele goede zaken voor het klassementje. Want zijn concurrenten die binnen gewoon achteruit zakken. Nog even in ongeval Jereveen, nog even in ongeval Grauw. Maar het laatste rak zitten ze nog heel tijd achterin. En ik voor Jenne Wout zal de hoorn klinken. En ik het schot voor Gerard Pietersma en Siba Manning en Jenne Wout. En Kiertel Simon die toch een poer beste slag joert voor het klassement. En dan is het even wachtje op de nummer 3. Want daar zit nog wel wat spanning in. Kan er nog een dueltje plak vinden. Het lietse kruisrakje naar de finish. Het is de hele manager die toch de beste papieren had. En ja, ik al een aardige kortslaat, hè. Als je deze wedstrijd van hem nou vergelijkt je met die van Juster. Van treien naar tredje, of vietje op het laatst. En nou gewoon vooruitzielend. Hele mannen, Klaas Westerdijk, keurig zield. En Wiels wij zou oergingen naar de winnaar. En naar Geertje de Vries. Ja, hij glundert en er is hier blijdschap aan boord. Willem, van harte lokwensk met deze overwinning. Vertel, hoe ging het? Ja, goed. We zijn eerst. Een hele mooie start. Kwam er heel mooi uit. En dat windje, dat konden we echt wel gebruiken. En we moesten, ik ben er wel tijd aan dat Jenne Wout en het een beetje lumen. Dat doen die wel wat harder. Dus we moesten een paar keer verdedigen. Maar ja, dat is niet makkelijk wat je voor ons lezen. Ja? Dus je kon er de basis lopen. Dus nee, super. Dan was de vorige keer een hele emotionele, maar nu ben je vooral ik blij. Je hem stralen helemaal. Ja, nou ja, als je de eerste keer is het een beetje, ja, krijgen we even wat hulp van boven, maar nou ja, het rent ik gewoon echt. En nou, Juster even net. En dan heb ik van achter even een uittocht. Ja, nou, ik zou gewoon een standje grauw. En dan hebben we Joet en mijn hoen, dus. Standje grauw, dat doet het hem. Ja, standje grauw. Dat we toch. Ja, nou, Juster weer natuurlijk heel raar waar. Hè? We hebben gewoon fut met een reef en de stormvakken voor. En toen roende ik als de brandweer. En toen in de stad waren het toen minder. Ja, en dan zakken ze achteruit en dan moest je schakelen. En dat is nog wel even een dingetje natuurlijk. Ja, maar wat heb je hem van het winter dien? Want je weer nooit zo in de voorruim te vinden en nu al 2 keer. Ja, als je vorig jaar wie mijn eerste hier skipper, dus dan dat is wel wat. Er komt heel wat op die oude dan zijn eerste hier. En dat heb ik misschien wel een beetje onderschatten. En ik word net zo zenuwachtig geweest dat hij heel erg onderdrukt. En ja, dan giet ik wel wat scherpte dan van jou, denk ik. En nou ja, ik heb er eigenlijk het hele winter een toch van hoe met dat oors. Nou ja, dat pakt goed uit. Nou, ben je net zo zenuwachtig, ben je gewoon Willem? Ik ben net zenuwachtig, nooit. Nee. Dus nou, misschien in het tweede week, hè, maar voorlopig nog net. Ja, want dit is voor het klassement goed. Ja, nou ja, de kennen alle kanten nu nog.
Ja, nou, ja, je zegt altijd, je bent er net zo mee bezig, maar je zit er altijd naar natuurlijk. We lijnen tredst en we nu zakken naar Sais, geloof ik. Nou ja, nou klimmen we wel wat. Dus, maar ik maak me grote zorgen voor jongen, want ik weet hier niet lang waar. Dus ik weet net hoe dit morgen komt. Nee, ik zou zeggen, dan mag die zwaar maandje omhoog. Ja, dat doe ik. Maar we nemen de jongen al een keer op. Ja, dat is Willem zwaar. Hij gaat Jon het feest in hier in Langwaar. Want ik kan gewoon echt toesliepen. Hij is de glorieuze winnaar, Joort, op Langwaar. En dus kunnen we de eerste skipper hier begrootje die het in dit SKS kampioenschap 2 keer wint. Dat hien we nog net. En een hele netjes, keurige overwinning eigenlijk, Elke. Ja, probleemloos. En wat ik wel echt heel mooi vind. Eindelijk is een keer een skipper die eerlijk zei van we sjuggen wel het klassement. We zijn er nog net mee bezig, en wat ik maar natuurlijk sjug je er ieder dag naar. En dat geldt natuurlijk voor iedereen. Maar ze zullen dat net altijd zeggen, maar hebben we al een tussenstand. Nou, we zullen Jereveen finishen en we zullen Grauw daarachter zitten. Ja, En had Grauw dan Jereveen nog op de finish te pakken, dat zullen we nog even zien. We kennen de orenboei niet zien, dat liep het er wel op. Ja, het is om de keizersbaard voor Joert dan, want het is helemaal achterin. Maar het duel toch weer tussen de 2 koprenners. En ja, waar wil je als eerste afschieten? en dan had ze in alle geval toch nog lang war achter haar litten. Dan is die in de eindfase nog wat achteruit zakken. Hetzelfde geldt voor de Snekerpan. En wat zijn, liep het hier de regen te sluiten. Ja, Averij dus voor de Zuidwesthoeken. Die man die moet er nog even best onder de bak, want Sangiek, dat is een wezenlijk onderdeel van jouw scootje. Dat moet vertrouwd en goed wezen, die moet even op last kunnen waarschijnlijk van jou. Ja, het is het ijzeren gedeelte waar het hout oergeet in het ijzer. En waar die draait op het lummelbeslag, zoals het heet. En wat verst onder de mastkoker zit. En dan ben dit de achterste scootjes. Ze krijgt nog een rede vlaag in het wand. Safir, mijn eigen, het goed door sjug ik die nou net meer wat erin. Of is er nog een lietsvlagje bij wat zijn. En tje, waar is dat? Ja, het liep het toch nog wel dat er... Nee, alle vlagen ben eruit. Ik bij wat zijn. Dus ontnota geen protesten in dit SKS-editie kan een scootje zien. Tenminste, de jury had nog net ondergang matten. En dan gaan we dus rond voor 4 uur alle scootjes die hier Silta uit zijn de Zuidwesthoeken finishen jongen. En komt er dan ook een eind aan de wedstrijd hier op de Langwarderwiel. Prachtige oerwinning voor het Louter scootje. Nee, de winst in Grauw, nou de tweede winst dus ek op Langwar. En morgen dan gaan we met het hele circuit terug naar Eelahuizen. De Fluizen bij Eelahuizen voor wedstrijd nummer 6. Wedstrijd die nummer 6 mag ik zeggen. Wedstrijd nummer 5. Graag zorgen we dan ook Jo Weberom als jogger op de livestream. En hopen we dat het waar een beetje oors is als jere. We kunnen nog 1 keer de hele stand vermelden zodat wij die nou binnenkrijgen gaan. Maar even iets voor gehad, want dit is de laatste boeironding, Freer. Oh, nou daar geven we dan even vanuit. 1 Ljouwert, 2 Jenne Woord, 3 de hele mannen, toch een keer op het podium. 4 de Jouwer, Rinus de Jong, zijn beste uitslagnota. Akkerum op 5, 6 Huizum, Zoon Drachten, 8 de Lemmer van Orde helemaal de laatste positie. Knap. Jereveen, 9, 10 Grauw, Alve Langwar, 12 de Snekerpan en 13 wat zijn de Zuidwesthoeken. Dit not finish. Averij
de lummel stikken. Het is te hopen voor die bemanning dat ze dat voor jongen repareren kunnen, zodat ze morgen weer meisteren kunnen. Morgen dus zullen we ook graag weer op Ellehuizen. Bedankt voor het zien en graag ontmoeten.